Zie, ik ben met u alle dagen tot aan het einde van de wereld. Lieve vrienden, wanneer spreekt de Heer deze woorden? Wij zijn hemelvaart, helemaal aan het einde van zijn leven. En helemaal aan het einde van zijn leven laat onze lieve Heer zien wie Hij werkelijk is. Hij is de God die altijd met ons is. Hij zegt niet, ik ben met u 1 dag, 1 week of 1 jaar. Dat is helemaal leuk, maar dat zegt hij niet. Hij zegt, ik ben met u alle dagen. Dat wil zeggen, ik ben met u iedere seconde, iedere minuut, ieder moment. Onophoudelijk. Gelooft u dat? Gelooft u dat de Heer met u en met mij is? Lieve vrienden, ik mag u vragen om dit te doen. Steek eventjes uw hand uit. Ja, ik laat u zien. Wees niet bevreesd, ik vraag u geen geld. Nou, leg vervolgens uw hand op uw neus. Wat kunt u daar voelen? De adem. De adem. Kan iemand leven zonder te ademen? Hoe lang kan iemand leven, vrienden, zonder te ademen? Nou, lieve vrienden, in het algemeen, het feit dat u en ik op dit moment zijn, is omdat wij ademen. En het feit dat wij kunnen ademen, is omdat er zuurstof is in onze hersenen. Onze hersenen hebben een noodvoorraad zuurstof van ongeveer 3 minuten. Dat betekent dat op het moment dat wij niet ademen, dan wordt er geen nieuw zuurstof in onze hersenen doorgegeven. En als dat gebeurt, dan worden de kwetsbare hersendelen aangetast. En als het zuurstoftekort langer duurt, dan sterven vervolgens de hele hersendelen. En dat veroorzaakt uiteindelijk tot de dood van de persoon. En daarom, adem is het teken geworden van leven. Adem is het teken dat iemand leeft en nog leeft. En daarom, als u kijkt naar een overleden, daar ligt een lichaam, maar zonder adem. Geen leven meer. U hebt adem, ik heb adem. Maar de vraag is, waar komt mijn adem vandaan? Heb ik mijn adem zelf gemaakt? Hebben mijn ouders deze adem gemaakt? Hebben mijn ouders deze adem aan mij gegeven? Bij mijn conceptie, voordat mijn ouders wisten of ik later een jongen of een meisje werd, begon ik al in haar schoot te ademen. Voordat mijn ouders mijn gezicht voor de eerste keer kunnen zien,
begon ik al in haar schoot te ademen. Hebben de dokters of de artsen mij deze adem gegeven? Waar komt mijn adem vandaan? Nou, lieve vrienden, laten we helemaal terugkeren naar het begin. Niet naar het begin van mijn geboorte, maar naar het begin van de geboorte van de hele schepping. In Genesis 2, op het moment dat de Heer de mens uit aarde heeft geboetseerd, kon hij onmiddellijk leven of niet? Hij zou wel een mooi lichaam van de Heer hebben gekregen, maar er bestaat nog geen leven in hem. Wat heeft de Heer gedaan zodat de mens leeft? De Heer geeft de mens zijn adem. En hij leeft. Zo heeft de Heer dat gedaan over de mens. En hij leeft. Hij geeft hem zijn adem, zijn Heilige Geest. Niet alleen dat de Heer dat doet over de mens, maar op het moment dat hij zijn adem over de hele schepping ademt, dan leeft de hele schepping. Dat is de reden, lieve vrienden, dat in het algemeen er bestaat in dit leven geen enkel levend wezen zonder te ademen. Dat geldt voor dieren, voor bomen, planten, maar ook voor bacteriën. En zelfs virussen moeten ook ademen. Zo zien wij dat niet alleen de mens, maar de hele schepping leeft onophoudelijk door de adem van de Heer. Dat is de reden dat Paulus zegt vandaag, lieve vrienden, in de brief aan de christenen van Romeinen. Hij zegt, de Geest bevestigt dat wij kinderen van God zijn. Wat is de Geest? De Geest is de adem van de Heer. Daarmee wil Paulus zeggen dat de adem in ons bevestigt en laat zien dat wij door de Heer geschapen zijn. En dat wij voortdurend leven door de Heer. Daarom, dat is de reden, lieve vrienden, dat de Heer zegt vandaag, ik ben met u alle dagen tot aan het einde van de wereld. Waarom? Omdat op het moment dat de Heer zijn geest van ons en van de hele schepping terugneemt, dan komen wij allemaal in de schepping onmiddellijk tot het niks. De mens is vaak in staat om adem in zichzelf en adem van andere mensen kapot te maken. Maar de mens zou nooit in staat zijn om adem zelf te maken. Dat heeft de mens geprobeerd, maar dat zou hem nooit lukken. Helaas. Hij kan wel kapot maken, maar niet zelf de adem maken. Omdat dat alleen aan de Heer voorbehouden is. De Heer is de enige levensmaker. En daarom op het moment dat hij zegt, ik ben met u alle dagen tot aan het einde van de wereld, dat wil hij namelijk zeggen,
Met mijn eigen adem leg ik in u. Daarmee u kunt ademen. Dat is het teken dat ik altijd met u ben. En dit evangelie, lieve vrienden, is geschreven door Matthäus. Aan het einde van dit evangelie zegt de Heer dat over zichzelf. Ik ben met u. Maar dat zegt de Heer al helemaal aan het begin van dit evangelie bij Matthäus 1. Want voor de geboorte van onze lieve Heer verscheen de engel aan Jozef. En wat zegt de engel tot Jozef over onze lieve Heer? De engel zegt dat onze lieve Heer Immanuel is. Wat betekent Immanuel? God met ons. Onze lieve Heer heet Jezus. Jezus betekent God redt. Maar hoe kan Hij ons redden als Hij niet met ons is? Hierbij sommige mensen mij zouden kunnen zeggen: goed gesproken, jonge vent. Goed gepraat, jonge vent. Goed om te weten dat de Heer met mij is. Maar. Waar was de Heer bij het overlijden van mijn man? Waar was de Heer op het moment dat mijn kind ernstig ziek was? Waar was de Heer op het moment dat mijn familie zoveel problemen heeft? Waar is de Heer in al mijn verdriet en zorgen? Waar is de Heer? Hoe kunt u daar een antwoord op geven, vrienden? Lieve vrienden, dat is een van de belangrijkste redenen dat vele mensen van onze broeders en zusters niet in God kunnen geloven. Waarom? Ten eerste omdat wij Hem nooit fysiek zien. Ten tweede omdat wij Hem niet zien of helemaal niet zien in onze moeilijke situaties. Daarom deze vraag is altijd actueel. Waar is de Heer? In deze tijd, coronatijd, zoveel mensen doden zonder schuld. Waar is de Heer? Lieve vrienden, deze vraag brengt ons even terug naar de eerste lezing uit het boek Deuteronomium. Dat is het verhaal tussen de Israëlieten en Mozes. Nou, de context van dit verhaal is het volgende. De Israëlieten hebben Egypte verlaten en vervolgens hebben zij 40 jaar lang in de woestijn gelopen om naar het beloofde land te gaan. Nu staan zij op het punt om hun bestemming, namelijk het beloofde land, te bereiken. Mozes gebruikt vandaag deze gelegenheid om hen toe te spreken. Om hen uit te nodigen om te herinneren naar het verleden. Om te kijken in het verleden wat allemaal met hen afgelopen 40 jaar is gebeurd. Waarvoor? Nu laten wij kijken. In Egypte waren de Israëlieten onder de macht van Farao. En Farao is een verschrikkelijke dictator. Farao maakt Israëlieten tot slaven. Hij maakt hun leven zo moeilijk, want zij moeten bijna dag en nacht voor hem hard werken.
bijna geen rust. En in die situatie vragen de Israëlieten, waar is de Heer? Wij zijn slaven, Heer. Is onze lieve Heer letterlijk aan hen verschijnen om te zeggen, kijk, beste mensen, ik ben met jullie. Heeft hij dat gedaan? Zou hij dat kunnen doen? Zeker. Maar dat heeft hij niet gedaan. Wat heeft hij wel gedaan? Hij heeft door middel van Mozes bijzondere dingen en tekenen gedaan, zodat Farao hen eindelijk vrij heeft gelaten. En het hoogste punt daarvan is de doortocht door de Rode Zee. Wat onmogelijk was, maakt de Heer voor hen mogelijk, zodat zij leven. Nu, na de bevrijding uit Egypte, hebben zij rust of niet? Nog niet. Want 40 jaar lang in de woestijn werden zij keer op keer bedreigd door grote en machtige mensen, machtige volkeren. Bovendien werden ze ook bedreigd door ziekte. Bijvoorbeeld melasheid in het boek Numeri 12. Of door giftige slangen in Numeri 21. Of gewoon door tekort aan levensmiddelen, aan eten en drinken van het dagelijks leven. En in die situaties vragen de Israëlieten ook zich af, waar is de Heer? Waar is de Heer? Is onze lieve Heer aan hen verschijnen om te zeggen, kijk beste mensen, ik ben met jullie. Dat heeft hij niet gedaan. Dat zou hij ook kunnen doen, maar niet gedaan. Wat heeft hij gedaan? Door Mozes geeft hij hun keer op keer instructies en begeleiding in alle situaties. En ook door Mozes verricht hij wonderbare tekenen, bijzondere dingen, zodat zij in al hun bedreigingen altijd bevrijd werden. En daarom aan het einde van deze lange en moeilijke tocht nodigt Mozes hen uit om dat alles terug te denken. Om de altijd durende bijstand van de Heer in hun leven te zien. Mozes zegt tegen hen, ga de oude tijden na en kijk van het uiteinde van de hemel tot het andere of het zo is, bijzonder is gebeurd. Is er een God, zoals onze Heer, die bijzondere dingen en tekenen met grote daden en sterke hand voor u gedaan heeft? Vraagt Mozes hen. Lieve vrienden, wat Mozes vandaag met de Israëlieten gedaan heeft, dienen wij in feite in ons leven regelmatig te doen. Waarom? Omdat in gewone situatie is het niet gemakkelijk om de aanwezigheid van de Heer in ons leven te zien. Bijzonder in onze noodsituaties kunnen wij hem helemaal niet zien. Maar dat kunnen wij hem zien alleen wanneer wij af en toe tijd nemen om terug te denken aan wat gebeurd is in ons leven. Dan zien wij dat in alle moeilijke situaties, waarin wij geen hoop hadden, waarin wij helemaal geen uitzicht over de toekomst hadden, en toch door een of andere manier wij eindelijk toch veilig
daarheen zijn doorgegaan. Ik ken een jonge vrouw. Deze vrouw, lieve vrienden, niet lang geleden, heeft een broer. En de broer is helemaal onverwachts, ernstig ziek, naar het ziekenhuis gebracht. En enkele dagen later is helemaal onverwacht overleden. Heel jong. En het verdriet van deze vrouw was ongelooflijk groot. De wereld kwam haar ten einde. Ze had geen zin meer om te leven. Ze was zo teleurgesteld. En toch, onlangs heeft zij mij gezegd: als de Heer niet met mij was in die donkere tijden, zou ik die periode niet kunnen doorstaan. Zonder de Heer zou ik dat kruis niet kunnen dragen. Ten slotte, is dat niet wat wij vandaag vieren, vrienden? Het feest van de heilige drie-eenheid. Wie is de heilige drie-eenheid dan de God die met ons is? Dan degene die tegen u en mij iedere dag in alle situaties zegt: zie, ik ben met u alle dagen van uw leven. Amen.